Springbok, hi, welkom bij je tarotreading met Annemiek Nu, je weekvoorspelling. Je kan deze clip kijken wanneer je er dan ook maar toe aangetrokken voelt. En dat geldt eigenlijk voor al mijn clips. Ik heb een heleboel bonusclips gemaakt. Ik ben alvast Rider Waite voor je aan het schudden. Over allerlei onderwerpen, bijvoorbeeld de metafysische oorzaken van een lijstje klachten die je kan hebben. Noem eens iets! Fibromyalgia, koffie drinken, jezelf lelijk vinden, metafysische oorzaak van... Nou ja zeg, ik moet hier een lijstje bij de hand gaan houden van waar we allemaal op staan. Ik heb iets van 70 bonusclips gemaakt. Ik ga geen informatie jatten van bijvoorbeeld Louise Hay of Christiane Beerland of zo, weet je. Ik voel in, ik kijk vanuit mijn praktijk wat er gebeurt, wat er allemaal... Wauw, mooie kaart. Er is ook een kaart bij. Kelk 10. Ik kijk naar de klanten, waarom ze het hebben, overeenkomsten. Ja, oké. Je kan deze clip kijken als je zon in steenbok hebt. Ik moet een ander spel pakken, daarom... Hij werkt niet, hij is kapot. Of als je Venus, maan of ascendant steenbok hebt. Oké. Dit is fijn. Oh mijn hemeltje. Oh mijn hemel. Dit is echt heel frappant. Dit is de allerbelangrijkste kaart. Dit is de eerste kaart die ik je vertrokken. Die ik je gegeven heb. En alles wat hier gebeurt is symbolisch voor wat het komende week bij jou gaat gebeuren. Nogmaals, wanneer je deze clip dan ook kijkt. Of het oktober is of 2038. Ik zei vertrokken. Vertrokken. Je hebt een relatie, misschien een vaste relatie, misschien een huwelijk, misschien een affaire, misschien een romance, misschien een vriendschap, misschien een, dat je op goede voet staat met een collega, misschien heb je goede verstandhouding met je baas. Het gaat om een relatie waar jullie allebei altijd het heel erg fijn hebben gevonden, waar je gewoon lekker met elkaar om kon gaan, waar de omgang gemakkelijk was. Dat is wat ik met lekker bedoel. Het hoeft niet seksueel te zijn, kan best wel zijn, maar... Jij wil vertrekken of hij wil vertrekken. En ik zeg hij, maar kan ook zij zijn natuurlijk. Hè? Ik heb twee kaarten die zo'n beetje de engste beestjes zijn uit het Animal Spirit Oracle. Ik had een van die twee op de kop. De Vulture en de Haai. Ik zeg geen akelige beest, maar ik doe alsof het akelige dieren zijn. Omdat we allebei associaties... Wij allebei hebben associatie bij beide... Bij beide dieren die niet zo heel erg niet zo heel erg happy zijn. Niet zo heel erg van dit hem zijn. En de haai, die had ik op de kop. Dus de haai, normaliter, is iemand die om jou heen cirkelt. Zo te horen gaat dit dus over die ander. De ander is iemand die altijd om jou heen cirkelt. En dat heb je fijn gevonden. Jullie konden samen door één deur gaan... Maar je vindt het eigenlijk ook wel te ver gaan. Hij cirkelt ook om je heen als het ongepast is. Of als je heel duidelijk je grens aan hebt gegeven. Tot hier en niet verder. De rest is privé. Of de rest is jouw zakelijk. Of de rest... Het is van mij. Dit is mijn leven. Daar heb je niet mee te bemoeien. Al ben ik 30 jaar met je getrouwd. Die man of die vrouw die cirkelt altijd om jou heen. En je bent het beu. Je was het beu. Je bent het beu. Je was het beu. Je wilde vertrekken. Je had er geen zin meer in. Dat is dus het gedrag van die ander wat hij altijd had. Wat dus een haai normaliter is. Komende week ga jij niet zozeer genoegen nemen met de restjes zoals een aasgeer doet. Maar jij gaat die ander restjes geven. En diegene die gaat zich... daar dusdanig niet happy bij voelen, maar die gaat de boodschap begrijpen, waardoor, zoals ik zei, die haai had ik op de kop. Waardoor de haai op de kop gaat. Dus dat die gaat stoppen met dat irritante gedrag. Hoor je dat op de achtergrond? Ik weet niet of ik kan horen. Mijn privételefoon krijgt een sms'je binnen. En dat gebeurde net ook al.
En zoiets, dat kan dus ook zijn. Dat je iemand, dat je ervan baalt. Dat je zoveel altijd te horen krijgt. Dat je zoveel informatie krijgt. Misschien gaat het over roddelen. Misschien gaat het over details. Misschien gaat het over. Er is iets wat jou in elk geval stoorde. Waardoor je zoiets had van: ik wil niet meer, in elk geval niet op elk gebied meer met deze persoon omgaan. Als collega, helemaal prima. In de pauzes, hartstikke leuk. Bedrijfsfeestjes, bedrijfsuitjes. Top gast om bij te zijn. Top wijf om bij te zijn. Maar om ook nog privé af te spreken, dat gaat me een beetje te ver. Omdat diegene dus zo ontzettend veel bijvoorbeeld informatie deelt. Diegene die is altijd om jou heen. Altijd om jou heen. En dus met teksten. Dus ook buiten werk of buiten privéleven kan dat dus juist zo zijn. Kan zijn dat je partner je altijd stoort op je werk. Dat je er eigenlijk helemaal geen zin meer in hebt. Anywho. Diegene die gaat ermee stoppen op het moment dat hij merkt dat jij minder geeft. Want lieverd, wat jij gedaan hebt, jij hebt diegene de indruk gegeven dat jij. Je hebt diegene de indruk gegeven dat het gedrag oké was van die persoon. Dat het oké was. Dat vind je niet oké, maar in plaats van dat je dat hardop gezegd hebt, ben je allemaal. En misschien heb je het hardop gezegd, maar heeft dat geen effect gehad. En heel veel van jullie weten nu al waar dit over gaat, right? Ja. Maar het kan ook zijn dat ditzelfde aspect, ook al heb je nu iemand in gedachten, oh, dat gaat over die. Het kan zijn komende week dat het bij nog iemand gaat spelen. En misschien dat het maar één dag is, hè, dat je iemand om je heen hebt. Bijvoorbeeld een inspecteur of zo. Een inspecteur behoort ook wel enigszins om jou heen te draaien, maar. Niet privé, bijvoorbeeld. Weet je, als het een inspecteur voor het bedrijf is. Wat jij doet, is altijd bijvoorbeeld, is altijd glimlachen. Ook al krijg je te veel. Is bijvoorbeeld toch elke keer een cadeau meenemen. Elke keer een bos bloemen. Elke keer dat als je uitgenodigd wordt om te eten, bijvoorbeeld, dat jij voor een extra toetje zorgt. Of voor bonbons. Jij doet iets extra's. Of misschien doe je niet eens zozeer iets extra's, waardoor diegene denkt dat alles koek en ei is. Maar waarom zit de koek en ei eigenlijk in één gezegde? Als iemand van jullie dat weet, laat me hier beneden weten. Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Ei hoeft niet per se een koek. Ik eet nooit eigenlijk koeken of cakes waar ei in zit. Ik wil geen ei eten. Ik bedoel, ga eens even na. Wat is een ei? Wat is een ei? En dan zeker als het niet. Als het niet. En dan zeker als het niet. En dan zeker als het niet biologisch is. Ik wou dubbele ontkenning zeggen, maar daar kwam ik juist op het verkeerde uit. Die persoon krijgt veel van jou. Of misschien is het voor jou doen niet veel, maar heb je dat niet door? Misschien zit het hem puur in jouw vrouwelijke energie. Misschien zit het hem puur in dat als jij altijd zo vrouwelijk opstelt, dat diegene zich helemaal overweldigd voelt en daarom dus om jou heen blijft cirkelen. Omdat hij daar dus dat fijn vindt, die sensualiteit. Kan best, of dat zorgzame van je. Ik vind niet echt helemaal bij Steenbok passen, maar het is niet voor niks dat ik het hier zeg. Waar het om gaat, lieverd, is dat jij gaat kijken naar wat die haai motiveert. Om continu om jou heen te cirkelen, om jou te veel te geven, nou ja, tot dat irritante gedrag, laat ik het zo zeggen. Wat doe jij om hem of haar te motiveren om daarmee door te blijven gaan? Zelfs als je zegt, ik waardeer dit niet zo in je. Waarom blijft diegene ermee doorgaan? Er is iets wat jij namelijk doet of hebt of bent of uitstraalt, wat diegene. Door blijft laten gaan. Misschien gaat het over een collega die denkt dat er iets meer bij jou te halen valt. Iets seksueels, een heel gezin te halen valt bij jou. Omdat je dus altijd zo lieflijk doet en zo altijd van die gebaartjes hebt. En misschien is dat helemaal niet naar hem toe of haar toe romantisch bedoeld. Maar pakt diegene dat wel zo op? Misschien is het voor jou. Algemeen, ja, jouw onzekerheid, weet je wel, oh, zit mijn haar wel goed? Of nou ja, ik vind het zo lekker om, ik zelf vind het heel erg lekker om in mijn haar te zitten.
En om krulletjes te draaien bijvoorbeeld of zo. Iemand wees me er ooit op. En helaas ben ik toen minder gaan doen. Jammer. Want het was gewoon mijn eigen gebaartje voor mij. Ik bedoel hier absoluut niet mee van de... Zeg, laat je telefoonnummer hieronder eens achter. Dat bedoelt er helemaal niet mee. Of je nu man of een vrouw bent. Let erop wat een ander motiveert om jou te irriteren. Daar komt, nou, je motiveert hem niet om jou te irriteren, maar je begrijpt wat ik bedoel. Kom daarachter. Het kan hem echt in iets heel erg kleins zitten. Het kan hem zijn... Wat er in me opkomt is echt heel erg bizar, is dat je op een bepaalde manier zit. Als je een man bent, misschien ga je wel breed uitzitten. Waardoor die vrouw te veel bij jou blijft, omdat zij dat uitnodigend vindt. Of misschien doe je wel zo naar je baas toe, naar je manager toe, waardoor je manager denkt van, oh, die is zo relaxed, die kan er wel meer werk aan. Of ik ga wel meer details doorgeven van deze klus, zodat die helemaal goed voorbereid is. De benen in elk geval wijd. Ook bij vrouwen. In plaats van dat je dus kuis met je knieën over elkaar zit. Als je met deze persoon praat. Heb je een rok aan. Misschien zelfs een mini rok. Of een rok die opkruipt. En heb je je benen gewoon relaxed hoor. Omdat je denkt dat je op je gemak mag zijn bij die persoon. En dat mag ook. Maar let wel op je houding. Zoiets is het. Succes met dit stukje. Ik ben benieuwd wat het is voor je. Heel veel liefst. Deze Christen ook voor mij. Je kan je abonneren als je dat wil. Als je dat leuk vindt. Als je het al hebt gedaan. Dankjewel. Waardeer ik enorm. Heel veel liefst. Tot de volgende keer. Deze clips zijn dus ook voor mij.